Yo mensen van YouTubers en welkom bij een KW6world en we staan hier naast de honingkerk. We zijn weer in KW6world want er waren nog bestaande attracties die er al wat langer stonden die we nog niet hebben gedaan. We hadden vorige video's alleen maar die nieuwe rides gedaan, maar er waren dus nog een paar attracties die we nog niet hebben gedaan, maanden geleden in oktober. Waaronder deze, de Trailblazer, die gaan we eerst doen. Ik heb alle attracties dus geformuleerd die we nog moeten doen. Dan ben ik er veel. Wat de. Ah, dat zijn karren zoals wij hebben. Ja. Voor een moment toch, want die Flying Coaster. Oh ja. Beugen als beugels. Alles creatief bedacht. Maar ik ga even die dat head opzetten, want dat is aan de. Als ik naar die karren kijk, doet het mij denken aan zo'n oude hangende achtbanen zoals Dreamcatcher. Zo. Met ja, gondels die daar van links naar rechts kunnen slingeren. Achtbanen die zo'n beetje aan het uitsterven zijn. Dreamcatcher is een van de enigszins een soort nog. Dus het zal zoiets zijn hangende achtbanen met schommelende gondels. Ja, dat is een goed product, mensen. Ja, Fast Rides heeft dit merk ontwikkeld. Eens kinderachtig gedoe wil ik niet meer horen, eens. Oh ja, je kan het kinderachtig gedrag niet verkroppen. We beginnen met die dingen die niet bestaan, ik snap dat niet, mensen. Oké, hij heeft het eindelijk afgeleid, mensen, dat werd tijd. Ik ben benieuwd wat of we gaan slingeren of niet. Waarschijnlijk niet. Ja, een beetje. Maar ja, het is dus duidelijk wel zo, nog wel. Het ziet er wel raar uit. Maar ja. Maar gewijge, als ik in de gewone dingen zie, gewijge mannetjes hier zitten. Precies Game of 3. Wat een crazy ding, mensen. Spijtig dat dit soort achtbanen aan het weg gaan zijn, maar ze zien er niet echt zo soepel uit. We hebben Dreamcatcher natuurlijk al ervaren, mensen. Dat is al een voorbeeld, die is niet zo heel soepel. Nou, wel oud. Ja. Wist je, mensen, dat Dreamcatcher de oudste nog bestaande hangende achtbaan is ter wereld? Dat is verteld in een vlog, mensen. Van de echte fans. Hij was niet eerst gebouwd, maar al diegenen die ervoor zijn gebouwd, die zijn kapot. Dreamcatcher mag vooral niet weg. Blijft een unieke attractie in België. Alleen over de hele wereld. En hij is leuk. En ja, hij is de laatste jaren goed opgeknapt. Dus nu is hem zwart. Het station is vernieuwd en hij ziet er echt als nieuw uit. Behalve die VR, die mag weer oprotten. Daar moet je niet attractie zijn. Oké, we even zien. De volgende is de High School Showdown. Oké. Kun je die staan op het einde van eruit weer. Bah, dat is een dat is een draai, een draaimolen. Een of andere carousel. Dit hebben we nog niet vaak gezien, zo, van die draaimolens. Het is een trojka, het is een trojka. Trojka is ook zo'n oude kermis bij die bogen als beugels. Zo nice. Wat is dat gedaan, mannetjes? Trojka is ook zo'n kermis trail ride die daar aan te trouwen is. Welk park heeft er nog zoiets staan? Slagharen, Hansa Park. Bobby Allen heeft er een gehad, maar die is al lang weg. Nou, speciaal. Trojka's zijn van de Hus. Maar ik denk dat Swashkop zoiets ook heeft gebouwd. Heel speciaal. High School noemt deze attractie. Zien we naar rustig.
Oké, okay, nee, even een kleine pauze nu, want ik moet even gaan dessert verletten. Maar is het neug, god. Het gaat maar 2 minuten duren, jongen, dus zet gewoon even een pauze. Ja, pak dat goed dessert, maar druk mij naar boven dan, hè. Heeft een scarecrow spin. Beste nu vind ik bosvruchten, dat is voor mij van alles op. Dat is een fruit taart, vind ik. Welke rij is dat en de veilste? Dat is een spinning coaster. Je hebt Jens al eens gedaan. Nee, ik ben alleen maar... Ik ken hem dat. Fuck. Oei, goh. Ik ben enkel al eens in het station geweest om te checken of wij die al gedaan hebben of niet. Hij was zonder mij vertrekken, maar mensen, niet gelukt. Hey zeg, jij wordt een beetje traag die vertrokken in een keer. Een professionele ride, mensen. Oké. Okay. Een max spinning coaster of zo. In ieder geval verschrikkelijk. Hopelijk niet veel blokbreaks, mensen, want dat is een tegenvaller voor Jens. Ja, voor wie niet? Wie vindt dat nu leuk? Voor bange gilfjes niet. Ik zie een. Dat is wel een professionele punt. We gaan eerst door, mensen, en hier een splashje. Oeh, ja. Wel van tankjes. Gewoon detail-effecten gedacht. Ja, ik doe dat nogal weinig, omdat... Ja, in het echte ook vaak geen achtbanen met effecten. Ook breaks, dus, daar kunnen ze de meterpark nog iets van leren. Ik kan er niet uit. Ja, sommige achtbanen hebben wel even blockbreaks nodig, maar sommige hebben gewoon onnodig te veel. Wacht, de volgende is de Sky Squid en dan gaan we... Of gaan we ze allemaal in één video doen, want uiteindelijk duren ze niet langer dan 2 minuten. Als goed, we hebben een... Wow! Splash! We hebben een waterspeelplaats. Oké, okay, Sky Squid. Dit is een mega coaster of zoiets. Ik moet zeggen, qua model is wel mooi, maar qua motorisatie kan ik niet toppen aan Mystery Park. Zo weer door. Want ik zie hier en daar nog bordjes staan en ik zie nog comment blocks. Bij ons is dat allemaal niet zichtbaar. Oké, okay, geen kinderachtig gedrag. Ik wil dat niet meer horen. Welkom in Silverstar. Wordt hem gelanceerd of zo? Ja. Ja, wat is het? Een mega coaster. Ja, die bordjes, mensen, dat vind ik een minpunt. De track is wel goed gemaakt. Allee, ik bedoel, de automatisatie van de track, hè. Ja, wie weet gaan ze hier ooit nog een model voor creëren. Een echt model. Ja. Maar doen we ook een beetje aan Express, denk ik. Achtbaan op het water gebouwd. Lancering. Inversies. Ja. Leipans attractie niet bad gebeet, vind ik. Dat is zo'n beetje zij, want ik zie daar een vuurtoren. Kijk rondom nu en zie allemaal bossen en opeens zo'n attractie in blauw. Ja. Mensen. Jens die denkt altijd aan die zaken, dus dat vind ik wel professioneel van hem, op een zuivere mens. Volgende, dat is gewoon de volgende, is Star Map Airboat Avenger. Lester van Vee. Zo, anderhalve minuut duurt hem. Oké, dit is wel zo'n beetje... Dat is een kinderachtbaan of zo. Dit is een model zonder kleur, mensen, kan ook, dat is realistisch. Ja, dat zit in een stinker, inderdaad. Maar je hebt hier nou een mondkap genomen? Maar mensen, jammer. Maar ik kan zien van wie we die tip hebben gekregen, ik wil dat wel even weten. Maar weten we aan wie dat we een dankwoordje moeten richten in deze video? Dat weet het toch al, ja. Nee, hey, ik zag daar pilaren staan van een frisbee of zo. Dat is crazy, mensen. Is dat een attractie voor binnenkort of zo?
Ja, Marco Prepark. Dank u wel voor de tip voor het park dat we binnenkort gaan opnemen. Dank u wel. Ja, waarom... Kom binnenkort ook op ons kanaal. Waarom moest ik dat nog opzoeken? Dat is de enige die daar reageert. Nou, ik weet... Jongen, ik vergeet die namen altijd. Kijk, dit is echt mooi ingebouwd in de bossen. Mm-hmm. Dit is een swamp area, dus moeras. Ja. Mooi, mens. Ja, het hele park is zo'n beetje moeras. Oké, mensen. Mooi. Yes. Volgende is Timber. Timber. Nou, dat. Het is gewoon een mini freefall, die is erop genomen. Wat de hel? Huh? Oh jee, daar hebben ze precies ook niet aan gedacht. Ze komen erin. Spawnen twee tegelijkertijd. Dit was bij ons vroeger, hè? Dat je twee dingen spawnde als je met twee erover liep. Maar dat hebben wij ook gedaan. Je kunt maar één trein om er zoveel tijd spawnen. Ja. Op deze is waarschijnlijk. Op Timber Drop in Friesburg City gebaseerd, alleen is dit een mini freefall. Ja. Ja, het park doet me ook denken aan Friesburg City in Frankrijk. Een klein pretparkje, maar wel mooi. De laatste is de Hoeten Holler. Dat is een western. Dat is een show, denk ik. Of wat? Het werkt! Fuck! Wat hebben we dat gedaan? Nee, die hebben we nog niet gedaan in de video, maar... The fuck, man. Ik zie mijn eigen. Ja, dat gaat net dus ook voor een andere attractie, hè? Want ik zei van die Game Over 3. Oh, dat heb ik niet van. Hoe ziet er goed? Nee, we hebben deze wel eens gezien, maar we hebben die niet opgenomen. Dit zal minder lekker dan onze rups, denk ik. Dat zijn zo'n kleine stoeltjes. Ja, maar rups in andere landen is anders, hè? Ziet er goed. Dit is een Amerikaans park, is dat nu nog maar middag iets. Kijk, helemaal van boven staat dat daar nu 2 uur 41 is. Dus dat is daar nu in de namiddag. Terwijl bij ons al 8 uur 41 in de avond is. Nu dat deze net eruit gegaan, dat zal lang duren. Bam, mensen! Goed, dan was dit echt de laatste video voor het moment. Tomahawk. Wat kan denk ik dit, of niet? Even zien of hem hier tussen staat. Hier, ja, die hebben we toch al eens gedaan. Ja, iets verderop. Ja, die ingang zegt mij iets. Hebben we deze al eens gedaan? Stap gewoon in, jongens. Ja. Dat is een extraatje van het kanaal. Maar geen idee of ze nog gaan uitbreiden, want er staan voor het moment al heel veel attracties in het park. Crazy. Tomahawk, dat is er waarschijnlijk wel vernoemd naar... Allee, of het kan puur toeval zijn, naar de Tomahawk in Walu-Holland. Ook in Frisbee. Even! Het draait ook wel redelijk traag deze. Was er iets hammer omdat hij zo fucking groot is? Echt. Nice. Maar deze draait niet meer, of wat? Ja, hij draait gewoon niet, denk ik. Ja. Ja, heel traag. Het duurt lang, mensen. Bam, mensen! Dit was een video. Ja. We gaan er aan het uitrollen met deze saaie sledgehammer. Maar we gaan. Binnenkort nog opnemen in een nieuw park, mensen. En dan binnenkort in Schoepenkrijft hopelijk. En nog in het park van Giel. In History Park, het beste park dat ik al heb bezocht tot nu toe. Ik wil zeggen, tot de volgende video. Oh, fuck. Ciao. Ciao, mensen. Love it.